is nacht. En er luidt alle jaar sneeuw. Op het huis en in de tuin. Heel voorzichtig gaat de deur van Matten zijn hooltje open. Een liet snuitje komt om de hoeken van de deur en fjouwer pootjes stappen in de sneeuw. Het is Matten die door de sneeuw rent. Wat is dat mooi. Maar ik wel een beetje koud. Ik vind die sneeuw wel mooi. Maar mijn kindjes worden wel koud van. Het is maar goed dat ik een muts op mijn kop heb. En een sjaal om. Nou, wat wil ik nou verkouden? Ja, en dat wat net verzeld. Matten gaat de hoeken van het huis om. Hij zil de tuin in. Maar dan bloot het moeske steen. Wat is dat nou? Wat is dat voor nieuwe ding in de tuin? Hé, dat stier er van een weekend nog net. Hé, wat maakt dat houten huisje hier achter het huis? Nou, wat liet je van het huis? Van waar zou dat wezen? Daar wil ik meer van weten. En Maarten sloept op het houten ding daar. Heel stadig. Want Maarten is wel een beetje bang. Waar weet wat er in dat houten huis zit. Maarten weet net dat het ding een hok is. Dat had een man maar zijn boorman dus ze wieken maken. Nee, het is schön. Ach, zo weet ik nog niet het verschil. Wat zou er in dat houten ding zitten? Wacht je. Dan zie ik even een beziekje om erin te komen. Maarten rent om het hok heen. Hij zucht en zucht. En ja, daar vindt er een loekje in het hok. En het loekje is iepen. Wip. Maarten is door het loekje heen het hok inkroept. Maar wat nou? Oeh, wat is het je zuster? Ik kan niet het zien. Het is hier wel lekker warm voor zo'n koud moeske. Nou, vooruit, Matten. Op onderzoek, jongen. Maarten skarrelt door het hok. Hij schudt haast niet. Auw! Daar stroffelt er haast al. Hij stekt zijn pootjes vooruit. Koe er nog maar wat zien. En dan viel het moeske wat. Het is zeeft en warm. Aha! Ik ga wat! Wat zou dat wezen? Eens even beter vielen. Ja. De manneskind krekt door het ruut. Maarten schrikt. Hé, wat is dat? Hij zucht een stok. En op die stok, daar zitten al je bisten. Maar de kop in de fjern. Hij is in een hennenhok. Gauw voort, man, jongen. Als die hen wekker worden, nou, dan is het niet best. Maar het is al te let. Een boze stimme zaait. Waar zit er om je fjern? Waar is er in het hennenhok? En dan is het een gruttere boelie in het hennenhok. De oren hin binnen ek wekker worden en kekel je al je terug elkaar. Maarten wil uitnaaien, maar dat kan niet. Een peer hin willen hem pikken. Wacht je. Niet pikken. Ik ben het. Maak me moes. Hey, ik word hem geen kwijt, man. Nee, weer niet. Ik doe niks. Ophouden, Hidden. Ja? Ophouden. Wij moeten eens praten met het moezenbaas. Ja, praten. Zet op. Wat toch stond in uw hennenhok, samen midden in de nacht? Nou, ik wou je in het hoortje, in het huis, en toen zie ik het hok. Nou, en dat weer van de weekend nog niet, nou. En toen is keer afgezeld. Ja? Maarten knikt van ja. Morgen gaat het verhaal hoe de moes in het hennenhok verder. Und morgen.